Hoi, ik ben Paul van de Wegenwacht. Ik ga een aanhanger aankoppelen aan een auto met een afneembare trekhaak. Hoe werkt dat nu eigenlijk? We beginnen met de afneembare trekhaak. Elke afneembare trekhaak heeft een indicatie dat die goed gemonteerd zit. Groen is een go, rood is een no-go. Deze afneembare trekhaak heeft een slot en dus ook een sleuteltje. Zorg ervoor dat je het sleuteltje meeneemt, bijvoorbeeld in het dashboardkastje. Ik ga de aanhanger koppelen aan de trekhaak. Even controleren. De koppeling van de aanhanger zit duidelijk goed gemonteerd op de trekhaak. Plus je een groen vlakje van oké. Als de aanhanger vastgekoppeld zit aan de trekhaak, moeten we ook de losbreekkabel monteren aan de auto. En dat mag niet zomaar om de trekhaak heen. Daarvoor zit er meestal een koppeling aan de trekhaak gemonteerd of ergens een oog onder de auto. Duidelijk. De aanhanger is gemonteerd. Wat belangrijk is om te weten, dat de maximale kogeldruk mag niet worden overschreden. De maximale kogeldruk dat vind je op het plaatje bij de trekhaak of in het instructieboekje. In dit geval mag de kogeldruk niet hoger zijn dan 70 kg. Dus je moet de aanhanger zo gaan laden dat je niet boven die 70 kilo uitkomt. Hoe kan je dat makkelijk wegen? Is met een personenweegschaal. Die leg je hieronder met een balkje hout ertussen. Voilà. Weet je zeker dat de aanhanger goed gemonteerd zit achter de auto? Dan is het tijd om de stroomkabel voor de verlichting aan te sluiten. Dan kan het zijn dat de stekker niet past. Is dit nou onverhoopt het geval? Er zijn de verloopstekkers te krijgen van 13-polig naar 7-polig. Je kunt ze verkrijgen bij de ANWB of bij je eigen dealer. Deze geremde aanhanger heeft een eigen kenteken. Heb je nou een aanhangwagen of fietsendrager onder de 750 kilogram, die maken gebruik van de witte kentekenplaat, die hetzelfde is als van de auto. We gaan over tot het controleren van de verlichting. Eerst checken we even of de lampglaasjes oké zijn. Nou, die zijn prima. Verlichting oké, richtingenwijzers oké, remlichten werken allemaal. Gaan we het er maar aan.